slokje. ...2024... Ik ga voorlezen een cyclus van... ik ga voorlezen een cyclus van 10 gedichten... gewijd aan mijn vader... die dit jaar 100 zou zijn geworden... maar hij is gestorven toen hij 51 was... in 1976. En zijn beroep... was etaleur. Dat is een bijna verdwenen beroep. Maar in de tijd van de wederopbouw waren er heel veel etaleurs. Heel veel, zelfs kruideniers, lieten hun etalages inrichten door een etaleur. Tegenwoordig is het een beroep dat alleen in chique warenhuizen wordt uitgeoefend. Goed, etalage van vader. Er ligt dus een bibliofiel bundeltje dat... vers van de pers is gisteren opgehaald in Wageningen. 1. Een jongen op zolder speelt het grote mensenleven na, richt doodgemoedereerd een winkeltje in en wacht af. Zegt tegen moeder, die Boolshoofden komt nemen, ik wacht op klanten, maar Samuel was hij gedoopt. Naam van God, dienaar des Heren, maar vooral zelf ondernemend. Knecht bij een boer in donkerbroek, bediende bij winkelier Plevier en veel later etaleur. Als de ouders uit elkaar gaan met de oorlog om de hoek, neemt de voogdijraad het heft in handen. Ineens zijn hij en twee broers sociale schipbreukelingen die hervormd zullen worden op gereformeerde leest. 2. In het internaat in dorp De Glind leerde jij en je broers tevredenheid op een kale boterham. In pleeggezinnen en het jongenspaviljoen werden de uit huis geplaatsten in het gareel gebracht. Wezen en bleekneuzen uit gehavende gezinnen moesten gangen aanvegen en aardappels rooien. Soms kreeg je 10 cent voor een regel bieden van honderden meters, mits naar genoegen verricht. Er was niet veel te bikken, dus op het land aten de pupillen peultjes, koolrapen, knollen en wortels. In het najaar stalen ze appels. Pleegvaders waren hardhandig of hielden hun handen niet thuis. Jij gaf er de brui aan en nam de wijk naar Hardenberg, waar je als bakkersknecht voedselbonnen verhandelde en in de bak van je bakfiets illegale blaadjes legde onder het dagelijks brood. 3. Levenslang zweeg je als het graf over de oorlog, maar lang na je dood brak van jouw groeven een zoden los. Het verhaal van je futiele verzetsdaad en hoe je werd weggevoerd naar dat strafkamp in de Harts, waarboven op zijn blokberg Mephisto troonde, die neerkeek op de afgematte, hongerende slaven. Het verhaal hoe jij met een lotgenoot je waagde buiten het prikkeldraad om rauwe aardappels te jatten. En hoe je maat net te laat terug was en de tank van de mof zwollig in zijn bloed. 4. De oorlog liep af toen de Russen de Duitsers aflosten. Met enkele makkers waagde jij de sprong op een dagenlange voettocht door een uitgemergeld land, de vrijheid tegemoet. Ontluist, ontluisterd, maar nog intact, pakte je je bestaan weer op als etaleur bij Vivo en de Spar. Glimmende schoen op een tabouretje, 1 hand in je zij, 1 hand op je knie.
blikje vastberaden in de lens van de toekomst. Zie achter je, wentelt een trap, ijle hoogten in. 5. Licht, wind en water. Joop had zijn mokkeltje. Henk was in zijn sas in Hollandia. En jij snorde over de deken. Uw kassa incasseert als Studio Snoek etaleert. Je verdiende een grijpstuiver aan godvrezende grutters. Kreppapier golfde rond producten van beginnende welvaart. Ook jij vond je meisje. Gestadig begon je vliegwiel te draaien. 6. Van latwerk en etalagekarton schiep je je eigen vitrine. Je schildert om je vrouw te verrassen het plafond van de slaapkamer zwart en later ster optwinkelen. Een maan guitig lach, glitter gestrooid op natte verf. Met een niet-revolver mitrailleer je de tijd. 7. Soms schiet een slagpin los, fietst je bril van je gezicht, sta je het gesticht naar het leven. Troost zoek je bij de minzame knik van je klanten. 8. Twee jong op de wereld en nog geen vastigheid. Onvrede raast in auto's en staakcaravans met een derde in aantocht. Je huwelijk ondermijnd door wanklank op wanklank. Steeds meer leeftijd, slijt je in TL op zolder waar plakkaatverf glans geeft aan wensdromen, waar de wijnranken nimmer rotten en de werkbank koppig verweerd onder Stanley-meskerven. Niets heeft nog een vaste plaats. 9. Je werkte je het Lazarus voor kerst en Sinterklaas. Help even een handje mee, jongens, en dan sjouwden wij één beklede trap, één houten trap, de decoraties voor je kasten naar je domein daarboven. 10. Je rijdt haast de Maas in, maar vindt hulp bij een vrouw die de Heer kent. De krijgsbanier rolt enkel onder de afwas en 3 koekjes in de trommel noemt zij stevast het overschot van een losbandig leven. In wat de rest van het jouwe slaat een hersenschicht in die je dromen halveert. Je driftige penseelstreken gestremd tot afgepaste gebaren in sociaal werkverband. Nog pons je trots je naam in, Studio Snoek incasseert. Dan schift in je hersenen alles, ontsteek je een toorts van berusting die flakkert tot je laatste snik. Jaren nadien staken nog zwarte etalagespelden tussen de naden van vaders zolder. Kees Snoek.